Achter zijn riante villa in Den Bosch wijdt een bekende Nederlander, Gerrit Schulte, zich aan zijn liefhebberij, de duivenspurt. De duivenmelker Gerrit ligt nog vele ronden achter op de wielerveteraan Schulte, die reeds voor de oorlog in Frankrijk de eretitel Fou Pédalant, fietsende dwaas, kreeg. Gerrit, wiens wielerkwaliteiten vooroorlogs bleven, maakte zich deze dagen reisvaardig voor een tocht naar Antwerpen, waar hij zijn laatste zesdaagse ging rijden. Wielerkoning Gerrit nam voor een week afscheid van zijn 2,5-jarig zoontje Jantje en reed vervolgens in zijn vorstelijke wagen naar het sportpaleis in de Seniorenstad, waar hij zich enige uren later met zijn ploeggenoten Peter Post en Jan Plantas aan den volke presenteerde. Het paleis was een enorme rooksalon toen kort daarna de 21ste Antwerpse Zesdaagse begon. Wim van Est was een van de 20.000 toeschouwers die het eerste uur van deze strijd meemaakten. Door professor Klaas Bugli volgde geboeid de verrichtingen van de 44-jarige Schulte, die als eerste van zijn trio was gestart en die zich na een eclatant begin door Peter Post liet aflossen. Rondjes draaien, uitrusten in het rennerskwartier terwijl de anderen doorrazen, zo ging het 6 dagen en 6 nachten lang in dit wielercircus dat avond aan avond uitverkocht was. In het laatste uur, het 145ste, trakteerde Gerrit en zijn maats het naar sensatie dorstende publiek op een fantastische verrassing. In deze finale achter Dernie-motoren zetten zij hun achterstand van 1 ronde op Van Steenbergen en zijn makkers om in een ronde voorsprong. Grootmoeder, mevrouw en dochter Schulte waren niet jaloers toen even later Miss Zesdaagse en haar hofdames verlangend uitzagen naar de Bossche Gerrit die als winnaar over de eindstreep ging. 20 jaar na zijn eerste Zesdaagse zege had Le Fou Pédalant samen met Peter Post en Plantas weer een prachtige overwinning behaald. Als de grootste van alle kampioenen nam deze voorbeeldige renner afscheid van het Antwerpse wielerpubliek en van de Zesdaagse. De noodzaak van wederopbouw, de nijpende woningnood en de dringend gewenste industrialisatie hebben vanaf 1945 zowel de patroons als de arbeiders in de bouwvakken de kans gegeven een ongekende activiteit te ontplooien. In fel contrast met die activiteit was de rust die vele belangrijke bouwwerken kenmerkte nadat de bouwvakkers in 24 steden het werk neerlegden op aandringen van de 3 grote vakbonden. De werknemersorganisaties besloten het laatste middel, de staking, toe te passen in het conflict dat gerezen was bij de voorbereiding van een nieuwe CAO. Zij ondersteunden daarmee de regering die weigerde de werkgevers toe te staan hogere lonen in hun prijzen door te berekenen. De heiers besloten zich niet bij de staking aan te sluiten. Ook een klein deel van de niet georganiseerde bouwvakkers bleef aan het werk. Circa 35.000 man zijn betrokken bij dit grootste arbeidsconflict van na de oorlog. De werknemers demonstreerden tot nu toe een hechte eenheid. Bij de werkgeversorganisaties ging de Protestants-Christelijke Bond door de knieën toen deze besloot de nieuwe CAO te tekenen. Met deze staking kwam een eind aan de periode van arbeidsvrede die typerend was voor het naoorlogse Nederland. Daar het juist deze sector betreft mag gehoopt worden dat die arbeidsvrede spoedig weer hersteld is. Met deze KLM-machine uit New York arriveerden onder grote belangstelling van pers en publiek de marconist Willem van Rie en zijn echtgenote, die in het wereldnieuws kwamen door de zaak Lynn Kaufman. Voor de heer van Rie en zijn vrouw werd deze terugkeer in Nederland een thuiskomst toen ze in de verte de familieleden en vrienden herkenden die uit het Brabantse dorp Rijen gekomen waren om hen te begroeten. Op verzoek van de journalisten begaf het echtpaar zich naar het KLM-restaurant om daar nog 1 keer de pers te woord te staan. Omstuwd door verslaggevers, fotografen en filmers verklaarde de heer van Rie onder meer dat hij niets toe te voegen had aan de feiten die tijdens het zo geruchtmakende proces bekend werden. Maar marconist van R, die na zijn vrijspraak voor de hele wereld Willem van Rie werd, gaf voorts te kennen dat hij op de wal een nieuw leven wil beginnen en daarom maar het liefst voortaan met rust gelaten wordt. In Den Haag zagen koningin Juliana en prins Bernhard hun eigen koninklijke trein binnenrijden, waarmee de president van Peru en mevrouw Prado arriveerden. Het Peruviaanse staatshoofd en zijn echtgenoten werden hartelijk begroet door ons koninklijk paar en prinses Beatrix. Voor het station Staatspoor wachten de kleinkinderen van de president, die in Engeland op school gaan en nu waren overgekomen om hun grootvader te zien. De vorstin, de president en onze kroonprinses namen plaats in de eerste calèche. En al was het weer zeer guur, toch hadden zich honderden kleine en grote Hagenaars opgesteld om de hoge gasten en onze vorstelijke personen toe te juichen. Thank you.
mevrouw Prado en prins Bernhard volgden in de tweede calèche. De intocht van de Zuid-Amerikaanse gasten eindigde bij Paleis Huis ten Bosch, waar 100 man van het garderegiment Fusiliersprinses Irene de eerbewijzen brachten. Met de koningin inspecteerde de president deze erewacht, voordat het hoge gezelschap het oude lustslot betrad. Begeleid door premier De Quaye en burgemeester Van Hal, begaf de president zich 1 uur later in Amsterdam naar het Nationale Monument, waar leden van 2 studentenweerbaarheidskorpsen de erehaag vormden. Daarbij geholpen door 2 marechaussees, hechtte de president aan het monument een krans, waarmee hij en zijn land eer bewezen aan de nagedachtenis van onze gevallenen. Na de plechtigheid liet de president zich door de heer Van Hal nog voorlichten in zaken de restauratie van het paleis op de Dam. In de Koninklijke Schouwburg te Den Haag brachten 's avonds 4 meisjes een bloemenhulde aan de koningin, aan mevrouw Prado en haar dochter Rosa en aan prinses Irene. Deze charmante plechtigheid ging vooraf aan de gala-opvoering, waarmee de eerste dag van het staatsbezoek zou eindigen. De hoge gasten werden binnengeleid door burgemeester Kolfschoten. Mevrouw Rosa Prado, prins Bernhard, mevrouw Prado en haar echtgenote president, koningin Juliana en prinses Irene zetten zich neer om te kijken naar het Nederlands ballet, dat onder leiding van Sonja Gaskal onder meer het ballet Presage in de choreografie van Leonid Massine uitvoerde. Op de tweede dag van het bezoek inspecteerde president Prado in Rotterdam een erewacht van het Korps Mariniers. Ook hier waren zijn kleinkinderen weer aanwezig. Burgemeester Van Walsum leidde vervolgens de hoge gasten, die nu vergezeld waren van onze oudste prinses, naar de rondvaartboot Erasmus, waarmee een tocht door de Rotterdamse havens werd gemaakt. Ook nu was het weer erg koud. En dat maakt het begrijpelijk dat de Zuid-Amerikaanse bezoekers, die een milder klimaat gewend zijn, liever niet aan dek kwamen. Tijdens deze rondvaart passeerde de Erasmus onder meer de onderzeedienst, waar officieren en matrozen een marinesaluut brachten. De volgende morgen inspecteerden de president en de koningin een erewacht van de Koninklijke Luchtmacht op de vliegbasis Ypenburg. Deze plechtigheid ging vooraf aan het laatste deel van dit staatsbezoek, het afscheid, dat bijzonder hartelijk was. De president en mevrouw Prado mochten ook hier nog even hun kleinkinderen terugzien, voordat zij zich aan boord begaven van de Dakota van de Koninklijke Luchtmacht. Door hun sympathieke optreden hadden zij in 2 dagen tijd de vriendschap veroverd van ons koninklijk paar en van het Nederlandse volk.